Daar is weer Diego Costa. Het kan niet goed blijven gaan natuurlijk. De scheidsrechter heeft de penalty. Kijkt de vrij aan op een overtreding. En legt de bal op de stip. Xabi Alonso heeft op het vorige WK, laat ik de boel moed inpraten, een penalty gemist. Schiet ze er dus niet allemaal in. Maar deze wel. 5 goals vorige WK en nu is het weer Casillas. Misschien dan met één geniale bal. Nu aan de linkerkant van het veld. Daley Blind. Het is Robben die de bal misschien vraagt. Het is geen buitenspel bij Van Persie. Van Persie. En die komt er erin. Ja! Het is 1-1. Het is 1-1. Wat een wereldgoal. Daley Blind. Daley Blind. En het is geen geintje natuurlijk. Het is gewoon 1-1. Daar is de druk van Van Persie. Waardoor Ramos terug moet. Casillas aan te rommelen. Van Persie. Van Persie 4-1 zeg. 4-1. Halleluja. Halleluja. Sneijder, Robben. Hij is snel, Robben. Loopt die Ramos eruit. Dan is de weg naar 5-1 en de Frans. En dan kan hij ook Casillas nog weer eens een keer voorbij. Casillas ligt al. Robben gaat 5-1 maken. 5-1. 5-1 zegt het voort. Het is zo'n dag. Het is zo'n